alsjeblieft. Wim, ik begrijp iets niet. Begrijp je iets niet? Nee. Wat is toch kunstmatige inseminatie? Ik zal eens even mijn brilletje opzetten. Ja. Kunstmatige inseminatie. Verdomme, daar staat het. En jij weet niet wat het is? Nee. Nou, zal ik je uitleggen? Graag. Kijk eens, kunstmatige inseminatie, dat is iets met runderen. Ja hoor, dat is iets met runderen. Er komt geen stier meer aan te pas. Wacht even, ik zeg het fout. Er komt wel een stier aan te pas. Alleen ze zetten het, weet je wel, in de diepvries. En dan later... Ja, maar eerst zijn we dan. Dus. Luister nou even. Later komt de veearts, die brengt het aan bij de koe. Nou, en dan mot het voor elkaar, weet je. Het staat hier niks van koeien. Ik denk eigenlijk dat ze doen om al het gedoe te vermijden, begrijp je? Kijk eens meid, dan hoeft zo'n stier niet helemaal meer naar de koe toe, joh. Nou, niet dat de stier het vervelend zal vinden, hoor, om helemaal naar de koe te moeten. Maar ja, misschien wil de koe het al zo. Beetje veel, of de bond van koeien. Stier en een koe, dat is een heel gedoe hoor. Wij als stadsmensen, we zitten wel eens te denken. Een stier en een koe, dat is maar even hup, maar Een stier en een koe is een heel gedoe. Ja, maar er staat hier niks van koeien, het gaat over mensen. Bij mensen gaat het nu ook zo. Bij mensen? Ja. En waarom? Dat weet ik niet, moet ik eerst even verder lezen. Nou, zeker ook om het gedoe te vermijden dan. Dat hoeft dan bij ons ook niet meer. Ja, maar Rachter, je hebt toch gelijk hoor. In de diepvries. Alsjeblieft, in de diepvries. En dan komt zeker bij de mensen ook de veearts, hè? Nee, de huisdokter. Gewoon onze huisarts. Jan Versteeg. Wacht eens even. Doe even. Wat heeft Jan Versteeg daarmee te maken? Ach, wat praktisch. Zeg, gaan we toch niet vertellen dat wij er voortaan Jan Versteeg bij moeten halen, hè? Wat een oplossing. Maar ik wil Jan Versteeg er helemaal niet bij hebben. Ja, dat is het helemaal, hoor. Ja, en dan in de diepvries. Nou, je hebt dat al helemaal in kannen en kruiken, hè? In Amerika wordt het dagelijks toegepast. In Amerika passen ze toe? Ja. Bij mensen? Ja. Maar waarom? Gunstig zijn de vrouwen die een kind willen hebben. Is dat dus abnormaal? Natuurlijk is dat niet abnormaal. Het is toch een heel natuurlijke zaak als een vrouw een kind wil hebben? Nou, wellicht. Ja. Ja, jullie mannen denken altijd alleen maar aan het gedoe. Is dat dan zo abnormaal? Nou, ik vind het allemaal best hoor, maar wil je me dan nou nog wel even uitleggen waarom wij daar Jan Versteeg bij moeten halen? Stel, je overkomt iets. Wat zei je? Stel, je overkomt iets. Draagt het nogal opgewekt voor. Stel, je gaat naar Arnhem, je rijdt door de Middenberm, dan ben ik weduwe. Ja, ga door. Maar dan kan ik altijd nog een kindje krijgen, want dan komt Jan Versteeg. Dat jij dan krijgt, dat is niet van Jan Versteeg, maar van mij. Ja, natuurlijk. Oh, ja, ja. Ik vind het toch een mooie gedachte, hoor. Ja? Nou, ik vind het voor jou ook zo'n rustige gedachte. Oh ja, hoor, een reuze rustige gedachte. Met andere woorden, ik kan me nou rustig te pletten rijden. Ik kan me nou rustig te pletten rijden, want ons kind staat toch veilig naast de koude kip. Jij begint te veronderstellen dat je weduwe zal worden. Nou, het zou toch kunnen gebeuren? Het zou het kunnen gebeuren, alles kan gebeuren. Maar het is nooit in je hersens opgekomen dat het ook zou kunnen gebeuren dat ik weduwnaar zou kunnen worden. Ja, natuurlijk zou dat kunnen. Nou en? Wat nou en? Wat moet ik dan met Jan Versteeg? Zo, daar zit je dan, hè, met je vooruitstrevende damesblaadjes. Of is het die verdomde VPRO-vrode weer? We hebben niet eens een diepvries. Nee, maar toch niet in je eigen diepvries. Oh, dat ook nog. Maar ze mag ook bij de buurman. Ja. En wie garandeert me dat ze de etiketjes niet door elkaar halen? En wat gebeurt er dan als Jan Versteeg doodgaat of zich overrijdt? Nou, zichzelf overrijdt of zo, of een ander overrijdt? Nou ja, dan komt ze vervangen. Oh, dan komt een dokter vervangen. Wie is dat? Ja, nou, weet ik niet. Een andere dokter. Dus. Hoe ziet die eruit? Dat weet ik toch niet? Neem ik zo graag willen weten wie er naar mijn dood over de vloer komt, begrijp je? Oh, dus daar staan toch wel op te doen met de dames die hier duwen. Als je nou ook aan jaloers bent op de vervanger van Jan Versteeg. Het is een dokter. Nou en? Toch geen man meer. Oh nee.
Ja, maar